Goeiedag allemaal, mijn naam is Devin Lee, eienaar van 5GPTY. Vandaag wil ik praten over een ernstige probleem dat ons allemaal raakt. Onwettige storting. Hierdie video wijst duidelijk hoe onwettige storting lijkt. Afval wat op grond gestoord wordt, plastiek zakken, bouwrommel, huishoudelijke afval. En terwijl paratijden dat net als een rommel zien, dat is omgevingsschade, economische verlies en een misdaad. Onwettige storting vernietigt onze omgeving. Dit besoedelt ons grond en water. Dit benadeelt plant- en dierenleven, dit verlaagt eiendomswaardes en dit maakt ons gemeenschappen onveilig en onaantrekkelijk. Maar dit gaat dieper als dit. Onwettige storting skep werkelijke gezondheids- en veiligheidsgevaren. Scherp voorwerpen, oudtoestellen, chemicaliën, batterijen, asbest en medische afval kan mensen ernstig bezielen. Vooral kinders. Volgens hierdie video is onwettige storting een strafbare oortreding. Dit kan tot 10 miljoen rand beloop of zelfs 10 jaar tronkstraf. Dit is niet een klein zaak nie en dit moet onmiddellijk aangemeld worden. Als jij onwettige storting ziet, kan je dit aanmelden gedurende kantoorure, na ure of direct bij wetstoepassing. Daar is toegewijde nummers en omgevingsmisdaadhulplijnen om te verzekeren dat actie genomen wordt. Maar hierdie vraag wat baie mense ons stel, waar neem ik mijn afval in plaats daarvan? Hierdie video gee je duidelijk antwoorden. Tuinafval moet naar aangewezen stortingsterreinen genomen worden, of ou gebruikte meubels moet naar die stortingsterrein genomen worden. Elektrische toestellen zoals ijskasten, stoven en rekenaars moet bij goedgekeurde terreinen weggedoen worden. Bouwrommel moet naar die stortingsterrein genomen worden, niet op grond gestoord worden. Ou verf, chemicaliën en batterijen moet naar die goedgekeurde gevaarlijke afvalfaciliteiten genomen worden. Glas, papier, plastic en metaal kan bij je plaatselijke heren wanneer afgeleid wordt. Wanneer afval onwettig gestoord wordt, moet de municipaliteit het opruimen. Dat kost geld dat gebruikt kon worden om werken te scheppen, diensten te verbeteren en ons door te ontwikkelen. Ja, maar hier die krachtige waarheid. Afval heeft waarde. Bij 5GPTY geloven ons afval is niet het einde van die story. Het is de begin van geleenthede. Bouwbanden kan speelgrondtoerusting of buitenmeubels worden. Bouwmeubels kan gerestaureerd en herverkoopt worden. Bouwrommel kan herwin worden in bakstenen voor nieuwe huizen. Kombuis en tuinafval kan in compost omskep worden. Herwinbare materiaal kan inkomsten en werken scheppen. Ons geloven in transformatie om afval in inkomsten te omskepen. Om problemen in projecten te veranderen. Om verwaarlozing in geleentheid om te zetten. Vandaag vraag ik jullie dus. Kom ons stop onwettige storting. Kom ons meld dit aan. Kom ons doen afval recht weg. Kom ons hergebruik, herwin en herdenk afval. Ik is Devin Lee, eienaar van 5GPTY. Kom ons beskerm ons omgeving. Kom ons beskerm ons gemeenskappe. En kom ons werk saam vir 'n skoner, veiliger en beter dorp.